Ate Doornbos heeft in de afgelopen 25 jaar duizenden kilometers afgelegd om het uitstervende Nederlandse volkslied vast te leggen. Bij de dood, en daar kon hij niet meer om treuren. Kom je met Is die verder? Nee. Maar hoe is het slot nu? En daar kon hij niet meer om treuren? En verder, Nee. verder niets? Nee. Een uur lang bouwden ze erom, toen uit zee schipperij. De skipper liet mij zien de schip, dit alles mij de zee. Nanne Kalma weer de druwende kracht efter Ierold, die legendarische volkgroep uit de jaren 70. Ierold bestaat niet meer, maar Nanne is ontnood daar nog altijd met hart en ziel dwaande met de volkmuziek. Hij is ridderen en kreeg een anjer van zijn inzet voor al die groepen en festivals die hij initieerde. Ik denk dat we meer in het zuiden, het zal lekker warm werden. Maar dat... De laatste jaren treedt Anne vooral op met zijn vrouw Ankie van der Meer in Binnen- en Boetenland. Nee, wacht. Het is hartstikke fris. En daar is voor den dagelijks ikkel volksmuziekstrijder van de eerste oeren Herman de Wit van het Klikske uit België. Op festivals in Frankrijk, daar zitten we op dezelfde festivals. Dus in die zin, we hebben nooit echt concerten te Jermais dingen, maar wel op dezelfde festivals. Komt de meid te slapen, dan kruipt ze dicht bij mij. Maar dan lig ik niet te gapen, maar ik heb ze aan mijn zij. Is dat niet een groot gemak, dat komt al van de Vedelzaak. Het Klikske had ik leren op het repertoire die het Ate Doornbos opvandelen had. Zeg, ik heb slecht nieuws. Ate is ziek. Ate Doornbos? Ate is ziek en hij komt niet. Komt Ate niet van mij? Nee. Wat verdikken. Hij heeft gisteren een soort van aanval gekregen van reuma of zo. Dat is een beste invallen. De haatfiguur van deze dag ontbreekt. Ate doet u hartelijk groeten vanaf zijn ziekbed, waar ik hem gisteren heb kunnen spreken. Het is jammer dat Ate er zelf niet kan zijn, maar ik geef het met plezier toch aan zijn nicht. En komt hij vanavond zeker goed handen terecht. Het heeft lang geduurd, ik ben er blij mee. Hij vond het heel naar. Hij had er zich zo op verheugd om hiermee naartoe te kunnen. En om alle oude kennissen weer te zien die hier ook gekomen zijn. Maar het lukte gewoonweg niet. Hoi, hoe is het met jou? Wat een prachtig project heeft. Hij heeft het zelf gezien en hij is er ook zelf bijzonder content mee. Ja. In dit donderdagavond muziekmagazine nu graag uw aandacht voor Onder de Groene Linde. Nederlandse volksmuziek met Ate Doornbos. Ja, als familie vinden wij natuurlijk de documentaires het leukst. Terschelling is een paradijs voor volksliedzoekers. En in het voetspoor van de bekende Nederlandse etnomuzikoloog Jaap Kunst, die dat al in 1915 ontdekte, gingen wij daarom met Ate Doornbos naar Terschelling. Jaap Kunst was Groninger en die ging met vakantie naar Terschelling. En het was een aard om geïnteresseerd te zijn in de mensen. Terschelling heeft nu weer 3 dans- en zanggroepen en is een rijke bron voor Onder de Groene Linde. Zoals hier in Café Zonneweelde op Oost-Terschelling. Behalve op Skielga had Ate Doornbos ook een prot in de Warenwest. Neemt Friesland een bijzonder plak in het werk van de Lietensamler? Het noorden neemt vooral een aparte plaats in de verzameling in, omdat Ate Doornbos daar begonnen is. Zijn oudste opnames zijn uit Groningen, Friesland, Drenthe. En dat zijn ook misschien wel de mooiste opnames. Zong u vroeger bij het werk? Ja, altijd. En u, mevrouw? Ook, het was en overal. En moest je bonen streupen. Weet je wat tuinbonen streupen? Boondraden. Nou, deur loopt me dan maar erbij zingen. Heel hard. Terwijl ze op een schone sombere morgen stond, dat meneer de Graaf die ging uit wandelen
En hij wandelde wel 3 kwartier in het rond. Die mensen, die Friese koppelarbeiders, die zongen van 's ochtends vroeg tot 's avonds laat, gek genoeg in het Nederlands. Want liederen werden in die tijd, overal zie je dat in alle provincies, niet in dialecten of in het Fries gezongen, maar in de officiële landstaal. En dat is een beetje zoals wij, denk ik, zoals wij tegenwoordig steeds maar in het Engels zingen. Dat is niet onze eigen taal, maar een soort van dominante cultuurtaal. Het had ook te maken met het feit dat die liedjes uiteindelijk toch uit boekjes en uit blaadjes kwamen. En die waren in het Nederlands altijd geschreven. Let het wiede wie mij rest, let het struinen de duinen. Nou, je bent ook een onderwerp van mijn studies geweest. Toen ik me bezig hield met liederen in streektalen, toen liep ik natuurlijk tegen Irold aan. Ja. En heb ik dat uitgebreid bekeken hoe dat nou zat en waar dat vandaan kwam en waar jullie de buren vandaan hadden. Ik begreep dat je het eigenlijk allemaal zelf verzonnen had. Ja. Want er waren helemaal geen Friese volksliederen in. Nou, tenminste niet het soort liedjes wat wij zochten. Nee. Toen ik zeg maar met Farmers Union, met Piet Kok en Sido Martens, hadden we die groep en dat zongen we in het Engels. En toen, doordat ik rum hoorde, toen kwam ik op het idee van ik wil in mijn eigen taal gaan zingen. Ik wil het Engels kwijt. En dat was dus begin jaren 70 en binnen de mogelijkheden die ik toen had, de provinciale bibliotheek en nog wat andere plekken om te gaan zoeken, vond ik niet die Friese liedjes die ik wilde. Liederen uit de hele wereld klinken in de huizen. Wie heeft er nog aandacht voor een traag oud lied dat vroeger de lange winteravonden kortte of een eindeloze werkdag op het land? Zeg meisje, wat doe jij zo laat op straat? Ja, als de klokken 12 slaat. Ik wacht op mijn 3 gebroedertjes hier. Zij zijn er gaan halen bij een bier. Een verrassing op deze dag is de jonge volksmuziekgroep Wen en Henk uit Tilburg. Zij speelden ook Dorenboslieden. Wie is dit er nou op dat er een nieuwe toekomst geloort voor deze oeroude volkslieden die het op stjeren naar de wien? 5 jaar geleden kreeg ik het gevoel van ja, maar volgens mij is het nu weer de tijd, want het staat nu inmiddels zo ver van ons af. Die generatie van mensen die nog op het land hebben gewerkt en die liederen gezongen, dat is gewoon exotisch geworden. En dat is dus eigenlijk buitengewoon interessant voor allerlei, ook voor jonge mensen die hier geen idee van hebben. Het wichtige moment van deze box is dat er dus op nij en ding is. Misschien dat ze de 50 jaar lang neert mij. Maar als zo'n 50 jaar iemand zei van hé, ik wil uitvinden wat ze doen, die had dit te vinden.